Koud is het net, maar het water krijgt stadig gewoon al een onstabiel karakter. En de warmte die bloedt. En ik denk dat ik een droege periode maar warm simmerwaar. Maar laat ik dichterbij beginnen. Joen en vannacht flinke opklarings en staat nodig het bloedt het gewoon droog. En verder is een temperatuur om bij de 10 graden in het oosten en het zuidoosten ontstaan 15 graden op de eiland. En dat had te krijgen met de invloed van het zeewetter. Want dat zeewetter had een temperatuur om bij de 15, 16 graden heen. Dan de wind uit het zuidwesten waai, die zal zwak of matig wezen. Morgen een simmerdag als we het hebben over de temperaturen. Maar we hebben het ook over een aantal buien. En dan is het toch onstabiel. En dan hebben we het terug zinnen. En de temperaturen 21 of 23 graden. We nemen dat gewoon een warme dag, simmerwarmte. En de wind uit het zuidwesten waai is matig en vrij krachtig. Zo gaan we vooruit, dan komen we een vreedje en sneeuwen, maar buien, vreed maar kans op tonger, sneeuwen, ik nog een aantal buien, sneeuwen, zodat het ligt het nou droog waar. En we hebben het over temperaturen om bij de 21 graden heen, dus nog altijd een simmerwarmte. Ja, de wind, die komt meestal iets uit het zuiden en het zuidwesten waai en die zal matig en krachtig wezen. En ik denk, ik had al zijn, takkenmieke gaan we oer op een periode van een wat langere periode maar droog waar, stabiel waar en het wordt stadig gewoon weer warmer. Dus simmer, we maken hem aan, maar weer even in het waarsje.